Het gaat in totaal om 2 walrussen, 8 tuimelaars en 2 Californische zeeleeuwen. Een flinke aderlating, vindt Dolfinarium. Als je met dieren te maken hebt, is het emotioneel moeilijk om afscheid te nemen. Want we hebben hier een heel stel verzorgers die hun levenskeuze hebben gemaakt om deze dieren te verzorgen. En die doen dat elke dag met veel passie. En als je dan afscheid moet nemen, is dat moeilijk. Maar het is nodig. Doordat de dieren naar een Chinees park gaan, komt er meer ruimte voor andere dieren. Zo krijgen de zeeleeuwen een buitenverblijf. En dat is nodig, want er was veel kritiek, onder meer van de minister van Natuur. Ook het fokprogramma voor dolfijnen ligt onder vuur. Maar daar is het park volgens eigen zeggen in 2017 al mee gestopt. Ja, we hebben al 4 jaar een actief beleid om te stoppen met de voortplanting met dolfijnen. We hebben genoeg dolfijnen. Zowel in ons park, maar ook binnen Europa zijn genoeg dolfijnen. Er blijven nog zo'n 25 dolfijnen bij Dolfinarium. Dierenbeschermingsorganisaties zijn dan ook nog niet gerustgesteld. Wij pleiten ervoor dat er een einde komt aan dolfijnenvermaak in Nederland. En het is belangrijk dat we gaan kijken hoe we het aantal dolfijnen kunnen verminderen. En dat hebben we niet gehoord vandaag, helaas. Hoeveel de aanpassingen gaan kosten en wie het gaat betalen is nog niet duidelijk. Dolfinarium heeft een aantal financieel zware jaren gekend. En ook de coronacrisis heeft hard toegeslagen. Het park wordt niet duurder, dat is niet de lijn voor aankomend jaar. Als we weer terug kunnen naar de aantallen als voor de coronacrisis, dan zijn wij in staat om ons eigen broek op te halen en ook in de toekomst de investeringen te kunnen doen die nodig zijn. Dolfinarium nieuwe opzet moet de komende jaren worden uitgevoerd.